staart wat te gespreid. Wat is een mooie jongen. Dus mem zei, toen koos nog eens praten, dan moest die jongen zo bij, dan moest eerst even bij de pikjes zijn. En ik heb van het begin gewoon eigenlijk geen nood. Ogen niet te licht, even benen. Ik ga een brood aan. Zo januari 2007. En toen? Nou, toen ben ik in de rolstoel thuisgekomen. En toen zei ik zien mijn zoon, ik zei nou in de rolstoel blijven, maar mag ik wel voor de trein rijden. Ik zei, ik ben voor het moslim. Nou idioot, we slaat dat op. Ik zei, ik kan ze achter op een rolstoel zetten, islam. Waar hem net kent, die denkt, mondje, best u schoolmeester West, maar best een onverzoon. Maar dat is zo weer heen, want die had een hartje van goud. 882, F kleur en beveiliging. Waarom hou je op? Nou, omdat het rennen minder wordt. Ik ga er al nog om, maar ik moet ophouden. Ik wil ook net hard zeggen wat maar met die hartzak. Slag voorwerpen, hè? Wat zie je nog straks doen? Nou, ik schrijf wat boekjes over de familie en ik ben op mijn boekje ook korte kwijt van mezelf en van de band en van mijn pakenzegers. Ik ben de voorzitter van de Friese Kinderclub en ik maak voor jou een club, dus ik ga er ook te genoeg.